Ga ervan uit dat 80% van je conclusies niet kloppen. En zeker in het ondernemerschap is het superbelangrijk dat je niet te snel conclusies trekt. Want als je dat doet, ga je fouten maken. Je gaat zorgen dat de samenwerking verkeerd loopt. Kortom, je komt niet volledig tot bloei. En wat heel erg belangrijk is, is dat je gaat reflecteren en dat je open vragen gaat stellen. En dat je zoveel open vragen gaat stellen dat je ook echt achter de feiten komt. Je wil echt weten wat de kern is van de boodschap. Want je wil uiteindelijk een langdurige samenwerking. Dus zorg ervoor dat je niet te snel conclusies trekt, maar vraag veel meer door.